Vlamingen met tweede huis in Sluis voelen zich bekocht als ze straks niet meer mogen verhuren. Onderspeel je eigenlijk met de mensen hun toekomst en hun financiële toekomst. En verder vandaag. Honderden dode eenden spoelen aan. En niks moet, alles mag bij zorgboerderijen. Goedenavond. Vlamingen met een tweede woning in de gemeente Sluis voelen zich bekocht doordat ze hun vakantiehuis straks waarschijnlijk maar 120 of zelfs maar 60 dagen per jaar mogen verhuren. Veel Vlamingen kochten jaren geleden een tweede woning in Sluis en betalen met verhuur de hypotheek. Dat wordt nu lastig. Ze waren maar wat welkom, zo'n 9 à 10 jaar geleden. Vlamingen die een huis wilden kopen in een van de kernen van de gemeente Sluis. En dat deden ze. Er waren inderdaad heel veel huizen die jaren te koop stonden. De prijzen, er was een vastgoedcrisis geweest in Nederland, dus de prijzen waren daar ook gezakt, wat in België niet gebeurt. Dus in die zin was het financieel aanlokkelijk voor ons. Er was veel aanbod voor een heel behoorlijke prijs. In Sluis en omgeving zijn er zo'n 3600 tweede woningen, die onder andere verkocht zijn aan zuiderburen. Officieel is het niet toegestaan om in de kernen een tweede woning te verhuren, maar het wordt gedoogd. Dus dacht Koen van de Wegen in 2014 dat met de verhuur van zijn woning in Breskens de investering eruit te halen zou zijn. Dat kost aardig wat en een deel van het financieel plan was van kijk, als het dan eenmaal klaar is, dan gaan we het ook gaan verhuren. Maar de toeristische verhuur van tweede woningen wringt. Sommige dorpsraden vrezen voor hun leefbaarheid aan beide kanten. In de winter, als er niets verhuurd wordt en alles stil is, kunnen ze tot een spookdorp verworden. Maar is het te druk? Dan is er overlast. Om dat tegen te gaan wordt er nu ingezet op een beperkt aantal verhuurdagen. Maar dat kan Vlamingen zoals Koen van de Wegen weer in de problemen brengen. Voor ons lijkt de 120 dagen enigszins aanvaardbaar, omdat dat al behoorlijk is. Maar ik vrees gewoon dat juridisch dan zal bijgesteld worden naar nog minder en dan wordt het financieel niet meer haalbaar. Sluis verwacht aan het eind van het jaar een beslissing te nemen. Van de Wegen probeert nu mensen die in dezelfde situatie zitten bij elkaar te brengen om samen de gemeente op andere gedachten te brengen. Ik hoop dat er inderdaad daar een soort uitzonderingsmaatregel voor komt of dat er een soort overgangsmaatregel komt. Dat mensen die inderdaad tussen 2014 en 2021 op een correcte, legale manier een recreatiewoning in de kern hebben aangekocht, dat die bepaalde met vergunningen en zo verder, dat die bepaalde mogelijkheden behouden. Onder andere de verhuur bijvoorbeeld. Alle Zeeuwse kustgemeentes worstelen met het tweedehuizenbeleid en het verhuur van die tweede huizen in de kernen van dorpen. Belangen van toeristen, investeerders en bewoners staan soms haaks op elkaar. Het wordt voor Sluis dus nog een hele kluif om daar een gulden middenweg in te vinden. Meer dan 200 dode bergeenden zijn de afgelopen dagen aangespoeld op stranden in de gemeenten Vlissingen en Veren. Heel uitzonderlijk, zeggen vogelkenners, maar er is nog veel onduidelijk. In Vlissingen is verslaggever Erik Holm. Ja, Erik, waar zijn al die eenden aan dood gegaan? Ja, dat is de grote vraag en inmiddels ook wel een mysterie. Een aantal bergeenden wordt op dit moment onderzocht door de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit om te kijken wat die achterliggende doodsoorzaak nu zou kunnen zijn. Er zijn deskundigen die denken dat ze het wel weten. Waaronder één deskundige die zegt van nou, het is misschien wel de vogelgriep. Die heeft namelijk dit jaar, ook tijdens het broedseizoen, heel erg lang geheerst. En dan de kleinere eenden, ja, de zwakkere, die krijgen dan door dit virus als eerste de klappen, gaan dood. En dat zou, met de nadruk op zou, een van de redenen kunnen zijn dat een aantal van die bergeenden, zo'n 200, hier zijn aangespoeld aan de kust, Vlissingen en Veren. Ja, en waar komen ze dan precies vandaan? Nou ja, die bergeenden die wonen normaal gesproken niet hier in Zeeland. Die komen hier om te ruien. Ze verliezen hier een verendek, ze krijgen nieuwe veren en gedurende die periode kunnen ze niet vliegen. En daarom zoeken ze in een hele grote groep, want dat geeft extra bescherming, zoeken ze die veiligheid.
Nou, hier in Zeeland doen ze dat onder meer in de Westerschelde op slikken, schorren en zandplaten. Waaronder de hoge platen hier aan de andere kant van de Westerschelde voor de kust in Breskens. En daar zitten inmiddels, heb ik me laten vertellen, duizenden bergeenden. Ja, inmiddels wel een paar minder natuurlijk. Al die dode dieren op het strand. Is het nou ook gevaarlijk voor mensen om naar het strand te gaan? Nee, op zich is het niet gevaarlijk. Het advies is wel, wanneer je zo'n kadaver vindt, zo'n dode bergeend, raap hem niet op, laat hem liggen, ga naar de dichtstbijzijnde strandwacht en licht hun in. En die halen het dier dan weg. Honden hou ze gewoon eventjes de komende dagen aan de lijn. Ze snuffelen eraan, ze eten eraan en nog steeds, we weten niet wat de doodsoorzaak is. En verder, de gemeente, zowel de gemeente Veren als de gemeente Vlissingen, ja, die houden de stranden nauwlettend de komende dagen in de gaten. Erik, dankjewel. De man uit Capelle die is veroordeeld voor oorlogsmisdrijven in Syrië gaat in hoger beroep. Ook het Openbaar Ministerie heeft hoger beroep aangetekend tegen de uitspraak van de rechtbank. De 49-jarige man kreeg 20 jaar cel, er was 27 jaar geëist. De man en zijn gezin woonden in Capelle met een tijdelijke verblijfsvergunning. Ja, hier op het strand van Oranjezon gelukkig geen dode eenden, maar mondkapjes, sigarettenpeuken en pleisters komen de vrijwilligers van het project Het Groene Strand wel tegen. Gewapend met alleen maar een knijper en vuilnisemmer hebben ze heel wat uurtjes werk voor de boeg. We doen dit met de hand, omdat als je met de hand schoonmaakt, je veel beter kan scheiden tussen afval en natuurlijk materiaal. Zeewier, stukjes hout, dat soort dingen laten ze expres liggen, want dat is broodnodig voor dieren en diertjes op en aan het strand. Nu worden stranden in Zeeland nog veelal mechanisch schoongemaakt, maar dan ruim je dus alles op. Gekeken wordt daarom waar dat anders kan. Op sommige stranden, qua veiligheid, is het echt nodig om dat mechanisch te doen, als ook gevaarlijke materialen aanspoelen of als het voor mensen die ergens in kunnen gaan staan dat het eventjes mechanisch gedaan moet worden. Maar het hoeft zeker niet overal en we zijn in gesprek met die strandexploitant om dat aan te passen. De gemeente Hulst is de enige gemeente in Zeeland die qua vaccinatiegraad boven het landelijk gemiddelde zit van bijna 85%. In Hulst heeft 85 tot 90% van alle 18-plussers zich laten vaccineren tegen corona. Alle andere Zeeuwse gemeenten zitten op 75 tot 84%. Behalve Tholen en Rijmerswaal, want die zitten daar nog onder. En de GGD is tevreden over de mobiele priklocaties, zoals bij dorpshuizen, en is van plan om dat op meer plekken te doen, om zo de vaccinatiegraad nog wat op te krikken. Een moestuin, knutselschuur, paarden en de mogelijkheid om je kamer in te richten met eigen meubeltjes. Niks moet en veel mag bij Zorgheimer, een boerderij bij Ouwerkerk die plaats gaat bieden aan 15 ouderen met dementie. Het is de initiatiefnemer er veel aan gelegen om andere zorg te bieden dan gebruikelijk. Niet kijken naar het werkrooster, maar juist naar de wensen van de bewoners. Dat is het uitgangspunt bij Zorgheimer. Een kleinschalige woonvorm voor dementerende ouderen. Voor initiatiefnemer Liliane Goosman is het een droom die uitkomt. Eindelijk mag ik doen waar mijn hart naar uitgaat. Omdat ik als wijkverpleegkundige veel met mensen met dementie tegen ben gekomen. Zowel in de thuiszorg als in verpleeghuizen. Wat ik gezien heb is dat de medewerkers die daar werken echt hard voor de zorg hebben. Maar een enorme werkdruk en de mensen kunnen niet naar buiten. En ik vind het zo belangrijk dat je de vrijheid behoudt als mens zijnde om naar buiten te gaan, de jaargetijden mee te maken. Niet in een keurslijf wordt geplaatst van je moet aan deze tafel meedoen met de activiteiten. Bij Zorgheimer kunnen bewoners altijd veilig naar buiten en dwalen op het terrein rondom de boerderij. Er is tijd voor de mensen. Deze kleinschalige woonvorm is tussen het thuisblijven, thuiswonen en een verpleeghuisopname in. En tegelijkertijd heb je ook de vrijheid van het thuiswonen met daarbij stimuleren. Je wordt in de gaten gehouden, je wordt betrokken bij dingen, maar je wordt ook met rust gelaten als je dat wil. Wat bent u 's morgens gewend? Hoe laat wilt u opstaan? Wat eet u het liefst voor ontbijt? En wij willen kijken naar die rituelen. Dus iemand gaat altijd om 11 uur 's avonds naar bed en staat niet op voor 9 uur. Dan blijft dat gewoon zo. Dit is de keuken. Of tenminste, ja, het heet keuken, maar het is eigenlijk de eetgelegenheid waar
alle activiteiten rondom koffie drinken, eten klaarmaken, misschien de was opvouwen. Dat soort activiteiten gaan we hier eigenlijk doen. Zoon Bart, voormalig chefkok, zal het koken, de tuin en de dieren op zich nemen. Haar schoondochter heeft een hotelmanagement-achtergrond en richt zich op de hospitality. Zonder hen had ze de stap niet gezet. Ik durf dat op mijn leeftijd niet meer alleen. En met hen kan ik schakelen. Dus ik ben blij, want we hebben alle drie onze kwaliteiten. Dus we vullen elkaar op alle fronten aan. De dag begon met wat nevel en bewolking in de kustgebieden. De rest van de provincie had direct al een zonnetje. 's Middags werd het overal zonnig met wat stapelwolken. Het werd 20 tot 23 graden. Morgen weer vrij zonnig en het wordt warmer dan vandaag met temperaturen tussen de 23 en 27 graden. En met het weer zijn we aan het einde van Zeeland Nu. Een fijne avond, lekker nog even in het zonnetje en op naar de volgende zomerdag.